Er moeten grenzen steld worden aan het aantal recreatiewenningen in de dorpen van Noord-Eerst-Friesland. Dat vindt coalitiepartij FNP. Rietslid Anton Buwalda van Dokkum stelde kwartlien schriftelijke vragen. Naar aanleiding van de flater met vervallen recreatievergunningen. Nevens Buwalda zou er een soort van quotum in de dorpen komen matten. Nou ja, de term bij onze fractie bij de FNP is altijd aard, schaal en karakter. En dat geldt nou eigenlijk ook. Je moet zien van wat is het maximum wat eigenlijk in zo'n dorp kan en maat. En dat had mijn schaal gewoon te maken. In de nieuwe huisvestingsverordening van de gemeente zo'n sokke grenzen opname worden matten, vindt de FNP. Een wildgroei aan recreatiewenten, liek als in Peerses Moddergat, is net de bedoeling. Ik op binnengewoon huiskes daar te liets om volslijn te bewegen. Het kan net zo wezen dat mensen een wenning opkeepje en ik al een wenning ha en dan die weer als recreatiewenning uitzetten, terwijl er ook een normaal gezin in wijn kan. En dat maar we zien te voorkomen, want dat vergroot de leefbaarheid in het dorpen alleen nog maar.